Nou, dan ben ik toch eens benieuwd. Wees eens schikken voor die rondleiding, hè. Het wordt toch vandaag, hè? Jazeker, ik heb gisteren met de juffrouw van de VVV gebeld. God, ja, met die corona is het lekker rustig in de stad, hè. Wil ze toch eens met me weten, de vader? Ja, daar is ze. Ja, Het zal toch niet? dag dames. Goedendag. U komt voor de rondleiding van het Maastricht Visitor Center, ja? Nee. Van de VVV, Ja. al. Zitten we toch verkeerd? Nee, normaal gesproken doe ik de rondleiding in het Engels. Maar voor deze gelegenheid... Och nee, ja. Thors, alsjeblieft zeker. Ik versta geen woord Engels. Ik heb wel problemen met het Hollands. U kijkt naar mijn schaatsen? Ja. Dat is voor de couleur lokaal. Ziet u? Ja. Nou, daar zat geen woord Maastrichts bij. Lokaal? Meet ze soms de koffie op de markt? Dus speciaal om onze buitenlandse gasten welkom te heten in Holland. Ja. Holland? Jazeker. Ja, Maastricht hier. Het Leeuwarden van het zuiden, toch? Ja. Ah, en daarom die ijsmuts en die schaatsen. Ja. Nee, die ijsmuts, ik heb sinds kort pas schaatskoorts gehad. Ja. Schaatskoorts? Zeg, dat spreekt toch hopelijk niet over, hè? Maar we hebben mechtens al genoeg aan de corona. Nou, justement. Zeg, en hoe lang doet u dat al, dat rondleiden? Nou, na de de week hoor, na de week. Ja. Oh, dan komt u op ons oefenen. Ja, nou, wij hebben gezegd, we kunnen er beter zelf rondleiden. Ja, en wat ik niet weet, dat zoek ik dus op Google. Ja. Wie zijn ze? Google? Die kunnen niet. Die? En wat ik niet weet, ga ik doen. Dan ga ik bellen. Dus u ziet hier, zullen we beginnen? U ziet hier. Wil u niet zo met die paraplu slaan? Ja, nee, zo. Svenstick zijn Maar en ik het ben een ook beetje goed. zenuwachtig, ja? Zijn zo goed? Deze kerk hier, dat is de Sint-Ignatiuskerk. Wat? Sint-Ignatius? Dat is toch de Savant? De Sophos? Dat weet ik niet. Even Google soms. Het is Sint Salvatius. Juist. Ja, het is inderdaad. Het is een hele oude kerk, ja. Ja, dat zie ik ook zonder bril. Maar wie uit, hè? Ja, daar hebben we ons laatst thuis nog om gestreden. Ja. Maar van niet, dit is 500 jaar. Nee. Maar dat lijkt me toch wel erg veel, hè? Ja, dat weet je nooit met die oude gebouwen, hè. Ja, nee, dat weet ik wel, ja. Zeg, en die kerk beneden dan? Is die ook zo oud? Wat is dit doen eigenlijk oranje? Ja, nou stel je wel erg veel vragen, vind ik, hoor. En die daar in dat berg, zo, wie is dat beeld? Ja, we moeten even kijken. Dat is, wat staat hier? Valdeke. Zie. Ja, dat schijnt de eerste Nederlandse dichter te zijn. Maar dat moet toch een vergissing zijn? Want het is toch Vondel? Ja, Mensen soms Veldeke. Ja. Schrijft hij dit ook gedichten? Dat stemmen zich even bij. Ja. Gedichten? Dat moet dan een plaatselijk dialect zijn. Nou zeg. Maar ik heb zeg, nog wat wat anders. laag ze nu? Ja, lach maar. Maar even gaat anders, hè. Daar, onder die wagen. Wie komen die daar? Misschien zat hij van Google dat net. Zo. Ja, ik zou het niet weten, maar kom, we moeten verder. Ik heb nog even, ja, wat was er nog alweer? Even kijken. De OLV-kerk op mijn lijstje staan. Ja. De OLV. Ja. En dan moeten we... Ach, ze menselijke vrouwen. Ja, nou. en volgens mij moeten we dan die kant uit, Zeg, hè? kom. Geef me die paraplu in zijn. Oh, ja. En dan laat maar achter ons. En duidelijk die schaatsen in de tas. Foei, ze maken de luid tegen een opwiezen. Maastricht Visitor Center. Ze weten alleen niet dat het de Sinterklaas Ja, is. gaan we wel de goede kant uit? Ja, mensen. Zal ik me de weg toch wel kunnen in mijn eigen stad, hè? Nee, waarde. En toch is hij van Google niet voor de veuken. Oeh, op